Goedendag iedereen op deze 1 mei 2021. Ik ben hier te Axel in de provincie van Zeeuws-Vlaanderen te Nederland. Dus er is hier markt, wel een uitgebreide markt. Zo beste mensen, ik ga hier mijn wandeling starten op de markt. Dus hier ben ik aan de locatie Markt. Dus hier aan de linkerkant heb je bloemen en planten. Een heel uitgebreid aanbod. Dan moet ik opschrijven en moet bellen. Nou, dat goed. Niet achteroverval van de prijs. Ik ga er even dat van. Nee, ik ook niet, ken dat niet. Ja, er is echt van alles. Ook kruidenplanten. Nou, die zullen dat waarschijnlijk al op voorraad liggen hebben. Of misschien hier bij dingen, hier aan de linkse kant een grote winkel. Ja, als je helder en twee lange Dus wie dat kruiden nodig heeft, is hier absoluut op het goede adres. Tuin de Bruin. Op alle Zeeuws-Vlaamse markten. Wij doen nog wel je vloeibaar. Vloeibaar werkt direct, zeg maar. Klein fruit. Oh, bijzonder interessant. Wie te breed? Ja, gewoon de prijs. Ja, dat was het wel. Ja. 5, 12, 1,50 €. Dus hier de benaming Marktplein, markt, en dan het Zlidowskiplein, als ik me niet vergis. De uitspraak zal wel niet helemaal correct zijn. En dan hier ben je al direct aan, er is natuurlijk in Nederland de kaasstand en zo. Bijzonder mooi. Goeiedag. Goedemorgen meneer. Ook veel keuze. Ja. Kledij ook. Zie een breed aanbod van kledij. Ja, en dan natuurlijk groenten en fruit, zoals op alle markten. Lekkere aardbeien. Ja, het is 8 uur in de ochtend. Ik ga even kijken, het juiste uur. Momenteel 8 uur 10. Dan hier warm gebakken kibbeling, ja. Ook aanbod van vis. Dan aansluitend hier heb je dus ook een Albert Heijn met een ethos. En dan hier ook allemaal interessante zaken, honing en zo. Droge vruchten. Het is bijzonder gezond, droge vruchten samen met de muesli. Goedendag meneer, die droge vruchten hier, is dat €1,95 voor 250 gram? Ik zal zo 250 gram nemen alsjeblieft. Ja, dank u. Het is goed hoor meneer, dank u. Ja, dank u.
Ja, droge vruchten zijn bijzonder gezond, natuurlijk niet overdrijven. Met muesli in de ochtend, alleen een muesli met melk en dan ook wel nog even dit erbij. Een bepaalde hoeveelheid. Kom ik in de Telegraaf? Nee, het is voor YouTube. Voor YouTube. Het is persoonlijk. Oh nee, dat snap ik. Ik toon het aan andere mensen, die vinden het best een keer interessant. Ik heb het zelf op de hoogte gebracht geweest van iemand die mijn filmpjes kijkt, die zegt ga even naar Axel om dat hier een keer te filmen. Want ik wist er niet van dat er zo'n grote markt was. Nou, ik zeg dat is een keer leuk, zo zien de andere mensen het ook. Hè. Ja. Zeg zo mee. Ja, ook met u meneer, dank u. Ja, ik heb iemand die dus mijn filmpjes volgt en die had me een bericht gestuurd van kom even naar hier. Ik moet u eerlijk zijn, ik wist niet van die markt. Ja, natuurlijk, er zijn overal wel markten, maar hier is toch wel een bijzonder uitgebreide markt. Goedemorgen. Dus ik ben hier even nu dit gedeelte voorbij. Dus ik ga nog even deze kant op nu. Ja, vis, bijzonder gezond natuurlijk. Ja, dat is wel een kraam die ik ook zie op de andere markten. Nee, dat was. Dan ja, opnieuw kaas. Veel aanbod. En dan Dolfschoot. Ja, die ken ik wel natuurlijk van Hulst. Op de markt van Hulst ga ik wel een keer per week toch vis gaan kopen. Hij heeft deze kalmaarvis. Dus wel wat keuswerk, maar bijzonder goed. Het is de juiste benaming. Goedendag meneer. Hoi. Wat is de benaming eigenlijk van dit juist? Wat is de benaming? Dat is inktvis. Dat is zoals die kalmaar. Ja, voor inktvis ringen. Ja, dat is dat. Ja, het is om zeker te weten, hoeveel kost die nu de kilo? Ik wil even kijken. Ja, dank u. Want ik koop het meestal in Hulst, maar het is niet alle weken aanwezig deze. Nee, dat is eigenlijk niet heel Ja, het vaak. is om ik zie ze nu, ik zeg ja. Ja, legt het toevallig, soms leggen ze het er wel, soms leggen ze Ja, het niet. dat is dat, Ligt ja. eraan of ze bij de visafslag zijn. Ja. Axel, is dit die inktvis? Maar is al, 46, 15 of niet? ja, CPA's, dat is de naam. Het is al wel deze, ja. 8,95 per kilo. Je mag een kilo meegeven alstublieft. Ja, de CPA's. Ja, sepia inktvis. Hè. Direct in de zak. Ja, dat is nogal een smerige vis dat, hè? Ja. Ik weet het. Deze hele weegt 816. Ja. Maar kunt u zo geven voor 8 euro? Of is het, ja, je kunt geen stukken ervan doen, hè? Nee. Dat is goed hoor. Heeft u maar zo mee. Goed, dat hebben we daarin. Ik zou het nog een keer aflezen natuurlijk. Zijn ze zomaar van die beginnen? Heb er nog één? Dat is alles. Als het nog kan, een goede plastieke zak. Ja, Een die tas. is er ook. Ja, ook dank u.
47. Ja, alsjeblieft. Is het wel 40 cent? Goh, nou kijken, ik ben pas 50 cent, is dat? Oh, ja, dat lukt het wel. Ja, oké. Kijk zo. Plus 10 cent maakt 50 cent. Ja, Oh, en ik had 20 gegeven. oh, Dus er is nog, Nog een tientje bij. nog een tientje bij, ja. en 2 euro Ja. komt op 10. Kijk eens nou. Ja, dank u. Eventjes Oh ja, een tasje. ja, een tasje als het kan. En jij hoort ze, hè? En de Zeeuwse wijting, die is er momenteel niet. Ja, dat kan kijken. Ja, ik heb die nu niet nodig, maar als, normaal in Huls is die er wel. Hè. Inschrijving hebben we soms wel. Oh ja, maar ik ga wel nog een keer kijken naar Huls dan. Kijk eens aan, een Ja, fijne dag. vriendelijk bedankt meneer, dank u. Dus deze soort vis ja, is zoals een soort kalmaar, wel wat kuiswerk en dan heb je zo toch wel een heerlijke kalmaar smaak. Hier ook vleeswaren, gebraden kip. Goeiedag, ja. Het is een keer om te kijken zo. Ja, ja. Ziet, gebraden kip en zo. Ja, deze vleessoort eten wij niet. Het is wel perfect lekker gebraden kip. Dan terug stand van fruit. 20 euro fit. Dan ook nog een gezellig stand hier van vlees. Ja, dat is het een beetje. Maar ik wil zeggen, het is een bijzonder leuke markt. Er is veel aanbod. Enkel, ja, net gebinnen wel. 2 kilo, hè? Pits. Alsjeblieft. Even kijken. Alles doen we wel. Ja, ananas is ook heel gezond. Hij houdt te veel, ja zeker. Ik zal zo'n ananas meedoen. Dus ook in stukjes doen met andere fruit. Kijk, twee kleintjes. Nee, zeker weten van niet. Ja, daar heb je niks aan, hè? Alsjeblieft mevrouw. Het is precies 17 euro. Goedemorgen. Dank u wel. Nee, wat is nieuwe oost? Je mag proeven. Ja, dan echt orangetjes, die zijn wel groter. Maar dit is nieuwe oost. Het is niet echt heel zuur. Wat proeven? Het is wel lekker, maar het is niet echt heel zuur. Maar wat? Dit kost 15 voor 3,5. Dankjewel. Deze ananas alsjeblieft. Als u een tas heeft. Ja, nog die orangetjes, die zoete. Maar dat is 10 voor 4,5. Ja. En dan heb ik. Ja, alsjeblieft. Dat is goed. Ja, dank u wel. Ik zal eventjes alles hier mooi zetten.
Zo. Ja, normaal gezien moet je wel nu je eigen tas best mee hebben tegen het plastic, zoals men zegt. Hallo. Zo, beste mensen, was mijn bezoek hier te Axel aan deze markt. Het is een leuke markt. Dus gezellig, met veel aanbod. En dan aansluitend kan u hier ook winkelen. In de Albert Geijn, de Ethos en aansluitende handelszaken nog. Zo, dat was het voor hier, de markt van Axel. Tot de volgende keer.